Ik ben geboren in een arme familie in Nederland. Dat wordt gecontroleerd door genadeloze militaire regering. Ik kan niet doen omdat ik arm ben. Vandaag word ik morgens wakker in een armoedig huis. Toen verliet ik het huis en zag een sloppenweg in het dorpscomplex. En de meeste mensen er waren armoede. Toen ontmoette ik vrienden die op die plek wonen. Sindsdien hebben mijn vrienden en ik gesproken over armoede die steeds meer voorkomt in het land. Als gevolg van het repressieve beleid van de militaire regering, sommige zwakke mensen in het land lijden. Dag later, ik maakte kwaliteitswapen en verdeelde hij vervolgens aan enkele arme mensen om te vechten tegen het militaire bewind in het land. Dag later, ik denk aan de levensmiddelenindustrie. Sindsdien ging ik naar de boerderij en focus in eigendom van mensen geven om arme mensen in het land, om kwaliteitsvoedsel te maken. Dag later, ik ging naar de stad om te verkopen met kwaliteitsvoedsel. De resultaten zijn bevredigend. Daarna ging ik naar huis. Een kwart van de ribben van de levensmiddelenindustrie werd uitgedeeld aan een aantal arme mensen in het dorpscomplex. Omdat ik in de shovelhuis was. Ik ben nog steeds arm. De volgende dag ging ik naar het huis van een vriend op de plantentower om gratis op de plaats te eten. Daarna ik verkoop in stedelijke gebieden. Sindsdien heb ik elkaar ontmoet, een paar gemene schurken op mijn eetplaats. Ik sprak met de schurk. De schurken geven locatie aan waar de schurken moeten ontmoeten. De schurk verliet mijn plek om te eten nadat het eten op is. Toen ging ik naar huis en begin met slapen 's nachts. Dan word ik ochtends wakker en ga het huis uit. Dan ga ik naar de stad, aangezien in stedelijke gebieden ik hoorde het geluid van militaire regeringspropaganda elke keer weer worden gehoord en verschillende bewakingscamera's die altijd over de persoon waken. Dan ik verkoop in stedelijke gebieden, maar dan zijn er troepen van het land die op zoek is naar de arme stoute persoon in de stad om hem te vermoorden. Ik stopte met verkopen en redde weg van de stad. Dag later, ik ging naar het huis van een vriend op de plantentower. Maar dit huis is gecontroleerd door de regering van het land en alle gezinsleden in het huis werden gedood. Ik rende weg van de plek en ga terug naar huis. Sindsdien ben ik depressief over het lijden van mijn leven. Nu kan ik niet doen. Dag later ging ik naar de stad. Sindsdien ik ging naar de schurk. Ik ontmoette wat misdadigers op die plaats. Sindsdien heb ik gezien dat het geen enkel effect kon hebben repressieve actie van de troepen van het land.
De skoken bieden oplossingen om te doen verzet tegen het militaire bewind in het land. Ten slotte, ik ging bij de skurkenbende. Toch later, ik maakte na een vertraging een ander wapen en produceerde meer wapen dan voorheen. Doch later begon ik te distribueren naar sommige arme mensen in het land om te vechten tegen het militaire bewind in het land. Een paar dagen later ging ik naar de stad. Sindsdien heb ik gezien de troepen van het land martelden een aantal arme mensen in stedelijke gebieden. Ik zag een luidspreker en de bewakingscamera die mij depressief maakte. Toen ging ik naar de skurk. Sindsdien heb ik vrienden ontmoet die zich hebben aangesloten bij de bende misdadiger. Ik blijf bij de skurk voor een tijdje. De plaats van de skurken is een plaats die als veilig wordt beschouwd voor de dreiging van troepen van het land en bewoond door deze skurken. Het doel van deze skurken is om te vechten tegen de militaire regering aan de macht in het land. Nog later, ik en vrienden gaan naar het huis waar ik woon in mijn plaats. Sindsdien, ik heb je verteld over het zieligste leven. Daarna, ik en mijn vrienden gingen naar de skurken. Sindsdien, ik en mijn vrienden verdeelden mijn kunstmatige wapen aan de leider van de bende. Het skurkenschip droeg op explosieven op de plaats van de misdadiger. Toen begon de groep van misdadigers te vertrekken. De bende gaat naar de plaats van vijandige boeven. Sindsdien bevindt de groep van skurken zich in positie wat ver van de regio is. Het skurkenschip wachtte tot nacht. Toen in de avond begon de bende misdadiger het gebied van de misdadiger aan te vallen. De vijandige boeven waren geschokt en verdedigden onmiddellijk het gebied. Maar dan, de bende misdadiger is erin geslaagd om vijandige skurken te verslaan. Alle vijandige boeven in het gebied werden gedood en wordt nu gecontroleerd door de bende misdadiger. 3 dagen later ging ik naar de skurk. Dan de ploegleider gaf een prijs in de vorm van geld. Ik nam een cadeau en ging terug naar huis toe. Dag later, ik ga naar de stad. Sindsdien kocht ik gewone kleding in de supermarkt. Daarna, ik ga naar het restaurant. Sinds in het restaurant zag ik een vriend die aan het eten was in het restaurant. Die ontmoette ik de vriend. De vriend zei dat de troepen van het land martelden de armen in de stad zonder genade. Daarna ik ging naar de apotheek om medische benodigdheden te kopen. Dan ik ging naar de kleine winkel om eten en drinken te kopen. Daarna ik ga naar huis. Dag later ging ik naar de nachtclub. Sindsdien ik heb een paar van de skurken ontmoet. De lid van de misdadige vrouw om wijn te kopen. Na uitgaansgelegenheden gesloten om middernacht ontmoette ik een goedkope erotische danservrouw die arme mensen zijn. De vrouw zei dat de baas van de nachtleven de vrouw een goedkope vrouw maakte en de vrouw martelde als zij niet gehoorzaamde. Ik gaf de vrouw de locatie van de misdadiger. Daarna ging ik naar huis. Dag later, ik altijd van tijd tot tijd wapen en explosieven maken en een hoofdplan. Toen verzet tegen het militaire bewind in het land. Een paar dagen later, ik sprak
met enkele andere mensen in de Sloppenwijk-complex. Toen ging ik naar de Arnhemdorp, ver weg van de stad. Ik heb ontmoet verschillende arme mensen in het dorp. De arme persoon zei dat de toeven van het land hebben arme mensen in het dorp gevangen genomen en gemarteld. De meeste arme mensen in het dorp leiden. Ik snap het arme dorpen die van belang zijn. Ik kwam 's middags thuis. Dag later, ik ging naar het dorp om wapens uit te delen aan sommige arme mensen in het dorp. De volgende dag ging ik naar de misdadiger. Ik heb ontmoet sommige leden van de misdadiger en vrienden. Ik en alle leden van de schurken verzamelden zich bij de schurken. De schurken hebben het doel om de militaire regering te vernietigen in het land. Een paar dagen later ging ik naar de Arnhemdorp. Sindsdien, ik ga naar de straatmarkt die ongezond eten en drinken brengt. Ik loop door het dorp. Ik zag een paar arme mensen die lijden aan honger. Ik kwam 's middags thuis. De volgende dag maakte ik wapen en explosieven meer dan voorheen. Dit maakt deel uit van het hoofddoel om het militaire bestuur in het land te vernietigen. Ik heb wapen en materialen uitgedeeld aan de armen in het land en uitgenodigd verder tegen de militaire overheersing. Een paar dagen later, ik ga naar de stad. Sindsdien heb ik arme mensen honger sinds ervaren op straat. Ik zag enkele arme mensen in stedelijke gebieden wonen. Toen ging ik naar de supermarkt om mijn behoeften te kopen. Ik ga naar huis in de middag. De volgende dag ging ik naar de plantaal. Sindsdien heb ik gezien sommige mensen uit arme dorpen die zich klaarmaken om tegen de vechten militaire regering. Ik ging terug naar huis en bracht essentiële apparatuur mee. Ik start verlaat de plaats. Sindsdien werden verschillende overheidsgebouwen in stedelijke gebieden aangevallen, totdat het geval met succes werd beheerst. De hoofd van het land is boos om de aanval en beval de strijdkrachten om onderdrukt mensen die zich verzetten tegen de heersende regering in het land. Toen was ik in de dichtbos en rustte ik op de plek. Dag later, ik begon te lopen om het land te verlaten. Sindsdien vechten tussen de strijdkrachten van het land en de rebellen tegen de regering steeds verder. Anti-regering rebellen vallen nog steeds overheidsgebouwen aan. Maar toen trokken de strijdkrachten van het land richting stedelijke gebieden voorkomen dat anti-regeringsrebellen aanvallen op overheidsgebouwen in het land. Een paar dagen later arriveerde ik op een plaats vlakbij de grens. Sindsdien, ik zag de troepen van het land de grens bewaken. Ik heb een ondergronds pad gemaakt om het land uit te komen. Sindsdien anti-regering rebellen begonnen te verzwakken en de militaire strijdkrachten van het land vermoord mensen die zich verzetten tegen de regering van dat land. Een paar dagen later kwam ik uit de ondergrondse gat ver van de grens gelegen en ik ben erg geslaagd het land uit te komen. Sindsdien anti-regering rebellen werden verslagen door de strijdkrachten van het land. Een jaar later arriveerde ik in een prachtig dichtbos. Ik heb een plek om te wonen gemaakt en ik leef voor altijd
in het dichtbos.